Vandaag is Rode 76 dames 2 kampioen geworden in een 5e klassement. In de historie bij Rode 76 is er nog nooit een dameselftal kampioen geworden. Ik wil iedereen bedanken voor een leuke wedstrijd. Leuke, spannende wedstrijd, zeker in de eerste helft. Het was er 2-2 naar 4-2 en later de tweede helft liepen we uit naar de 10-2. Super goed gespeeld, ik ben trots op de dames. Zeker de laatste 70 minuten waren goed gevoetbald, leuke afsluiting. Ik ben zeer trots op de dames die vandaag gevoetbald hebben. Sinds november dat ik hier was, heb ik een leuke tijd gehad, met leuke dames gehad. Alle dames hebben heel wat geleerd. Dat is leuk om te voetballen en leuk om training te geven. We gaan nu op naar volgend jaar, als ik de dames 1 en 2 van Roda 76 ga trainen. Dan heb ik er zeer zin in. Het wordt een drukke agenda, maar ik ben er klaar voor. Ik wil iedereen bedanken en tot volgend jaar.